belangrijk is om in Broek en Waterland die curve nog steeds zo laag mogelijk te houden. En dat doen we natuurlijk door thuis te blijven. En als je naar huis gaat, de krokodillenafstand in acht te nemen. Maar we moeten wel blijven bewegen. En dat kan op heel veel verschillende manieren. En bij SDOB hebben ze daar een aantal goede ideeën voor. Er kan op dit moment niet gevoetbald worden. Nee, dat klopt. Maar toch gebeuren er een aantal dingen bij SDOB. Ja, dat klopt. Ondanks dat we natuurlijk niet daadwerkelijk op het veld kunnen staan en kunnen trainen en kunnen sporten, hebben we wel een aantal dingen voor de SDOB wat we doen. Onder andere een online FIFA-toernooi. Wat we hebben georganiseerd voor alle broekers, dus ook voor de niet-leden van SDOB. Ja. We hebben een thuistrainingprogramma samengesteld dat we hebben doorgestuurd naar alle leden. Ja. Zodat ze fit kunnen blijven terwijl ze thuis zitten. En we doen nog een paar dingen met bij elkaar komen. Dus bijvoorbeeld een online pubquiz voor de selectie. Zodat we alsnog een beetje interactie hebben met elkaar, omdat we elkaar niet zien. Wie heeft gewonnen? Roy Hummen heeft gewonnen, onze teamleider van het eerste. Heel goed, heel goed. Maar is dat iets wat op termijn nog een keer georganiseerd zou kunnen worden, een dergelijke quiz? Ja, zeker weten. Hoe doe je dat zelf eigenlijk? Trainen? Train je dan thuis? Ja, ik train heel veel thuis, want dat moet ook natuurlijk. Ik heb wel een klein stukje in de tuin waar ik een beetje de ruimte en de vrijheid heb om te sporten. Want je moet natuurlijk wel fit blijven, ook in de tijd dat je thuis zit. Dan moet iedereen zich aan regels houden. Nou zie je toch nog wel ook best wel veel jeugd die toch nog wel bij elkaar in de buurt staan. Hè? Die 1,5 meter niet altijd in acht nemen. Die kinderen moeten op een gegeven moment wel gaan beseffen, we zitten nu in een gezondheidscrisis, we zijn met z'n allen aan het bestrijden. En dat zijn randzaken, en zelfs voetbal, wat toch wel de belangrijkste randzaken in het leven is, zeg maar, zijn dan maar randzaken. Dat moet allemaal even wachten. Ja, dus jij spreekt ze er ook op aan van jongens, blijf uit elkaar. Ja, zeker. Nou ja, goed. Hoe gaat het met hooghouden met playrollen? Want dat is ook een challenge, geloof ik, hè? Ja, dat klopt. Prima. Goed jongen, lekker. En terughalen. Goed zo. Maar er wordt nog veel meer gesport in Broek en Waterland. Breathe in, breathe out. Inhale, come back. And then change the interlock again. Head down, arms up. Dus ik heb hier een 10 minutes workout opgeschreven. Die kunnen we met z'n allen doen. Leg je matje op een fijne plek neer, ergens in je huis waar je rustig je oefeningen kan doen. Waar je zo min mogelijk gestoord kan worden, misschien wel met een lekker uitzicht. En we beginnen in stand, daarna handen in je stand en je rug liggen. Nog één been aan het tikken zijn daar. Want je kunt thuis prima tennis trainen. De oefening heet vangen, draaien, werpen. Het ziet er zo uit. Ik doe het tegen een muurtje, ik vang hem en ik werp hem. Als je dit makkelijk vindt, mag je ook draaien. En draaien. En misschien draaien we al naar iedere bal. We gaan met jullie de Croco Challenge doen. En dat is 4 keer een voorhand hoog houden en 4 keer een backhand hoog houden. 4 keer een backhand. 1, 2, 3, 4. En dan ben ik natuurlijk een geboren sportman puur zang. Maar ook ik moet er tijdens deze crisis aan geloven. En ik heb een nieuwe sport gevonden. Ja, Mirjam, jij geeft dus online yogales. Ja, nou ja, sinds kort dus. Omdat de lessen die ik nu in de draai gaf, ik gaf 3 lessen per week in de draai en die zijn natuurlijk allemaal gestopt. Ja. Dus voor alle mensen die bij mij lessen volgden, ben ik online lessen aan het opnemen. En gelukkig had ik daar wat ervaring mee, want ik heb net de afgelopen maanden heel hard gewerkt aan het maken van een online training, die net vorige week is verschenen. In deze video ga ik een hele lekkere ontspannende houding met je delen voor het heupgebied. De vorm van yoga die jij geeft, dat is ontspanningsyoga, hè? Dat is al op de mat. Kun je dan nog wel goed kijken naar je scherm met wat je precies moet doen? Bij de vorm van yoga die ik geef, blijf je echt een paar minuten gewoon rustig en stil in de houding. Dus je bent eigenlijk in het begin even aan het voelen van hoe kom ik het beste in de houding en vervolgens ben je daar een aantal minuten in. Ja. Dus je hoeft eigenlijk in verhouding niet zo heel veel op het scherm te kijken. Nou, ga naar je mat. Ja. Ga dat doen. En wat we dan gaan doen is straks het rechterbeen strekken naar achter en de linkerarm naar voren strekken op hetzelfde moment. Ja? Oké, komt ie aan. 1, 2. Lengte op een inademing en op een uitademing. Komen ze naar elkaar toe. Hoe gaat het bij jou? Ja, je kan terugkomen hoor, met je knieën. Ik vind het niet slecht. Ik heb het idee dat ik het uitstekend doe.
Je doet het uitstekend, dat sowieso. Wanneer kunnen we beginnen, Mirjam? Nou ja, wanneer ik wil, hè, met online. Ja, dus ik kan me via de website melden. Ik weet niet of ik deze week tijd heb, maar ik ga me zeker een keertje aanmelden. Oké, top. En natuurlijk proberen we nog steeds zoveel mogelijk krokodillentekeningen op straat aan te treffen. Hou er rekening mee, morgen gaat het regenen, dus doe het vandaag. Kijk even in de nieuwe schoolkrant, daar staan tips hoe je de mooiste krokodil kunt tekenen.